Ze zijn al druk dwamd op de kwelder bij Holwert, maar machines weer om te maken voor de onlis van het Brieteiloon. Gemeente, provincie en waardfonds lezen €1 miljoen op het kleed. En dat alles moet leiden tot dit plaatsje. Met name de watvogels als kluut, scholekster, bompekplivier willen we eigenlijk meer mogelijkheden geven op het wad, op de kwelder. En ja, een van onze collega-vogelaars had een idee voor een broedeiland. En dat vonden we zo'n goed idee dat we zeiden van nou, die vogelplas komt er al. En laten we nou midden in die vogelplas een broedeiland maken met schelpen. Waardoor die vogels meer kans krijgen om een broedplek te vinden. De kwelder wordt dus oppakt, maar dan is er direct nog de plan voor het project Holwert on Zee. Daarbij moet er een geul komen dwars door de kwelder. En dan liep het dit werk haast van niet. Nee, ik verwacht niet dat wij het werk voor niks doen. Want Holwert aan Zee is nu wel gestart, maar kan pas over misschien 10, 12 jaar worden uitgevoerd. En dan hebben we dan is de situatie inmiddels al heel anders hier op de kwelder. Dan kan de situatie met aanspoeling en met aanslibbing alweer zo anders zijn dat de natuur doet zijn werk straks wel. De natuur krijgt dus alle ruimte, maar ook de kuiders. Je kunt vanuit Holwert, wat daar ligt, kun je heel goed over de dijk straks lopen. En je wandelt als het ware over de oude dijk, loop je naar de Grand Diek toe. En ja, praktisch gezien loop je dan over de oude Zomerdijk midden in het gebied. En je komt onderweg de Vogelplas tegen, je komt onderweg de Watpost tegen. Dus daar gaat wel wat veranderen. Maar ik denk dat er straks een prachtig wandelgebied hier ontstaat. Jenige spulbrekker is mogelijk de natuur zelfs. Want maar volle mannen weten zo'n kust wel hoe let het is. Morgen wordt de komende dagen springtij verwacht. Plus minus 1,90. Dus het water zal hier wel omhoog komen. Of het heel spannend wordt, ja, dat is even afwachten. We verwachten niet, omdat we hier redelijk hoog en droog zitten. Maar springtij is altijd een beetje spannend, omdat de deel van de kwelder wel onder zal stromen. Hoe de mannen moet het werk kleer wezen. En om die tijd keer je natuurlijk altijd nog op een oorplakje ziekie.